Dames en heren, dan nu geheel iets anders. We gaan naar de verkiezing Paard van het Jaar. De prijs wordt aangeboden door de provincie Friesland en uitgereikt zodanig door de commissaris van de Koning, de heer Arno Brok. En ik wil graag Dick Brummel verzoeken om naar voren te komen, want Dick zal bekendmaken wie er dit jaar Paard van het Jaar gaat worden. Dankjewel Bert voor de mooie aankondiging. En dan gaan we weer naar zo'n prachtig moment. En eigenlijk alle momenten die we gezien hebben zijn heel uniek. Ik zeg altijd, het is onvoorstelbaar wat het Friese paard teweeg heeft gebracht. Ik kwam vanmorgen binnen om 7 uur en ik ben nog even naar buiten gelopen. Ik denk, het vriest toch niet, het lijkt wel de Elfstedentocht. We stonden met rijen, volgens mij, die daar allemaal stonden te drukken voor de deuren. Van, kijk, je hoort ze al, onvoorstelbaar, prachtig dit. Ja, in december hadden we 4 genomineerde paarden en dat waren natuurlijk 4 kampioenen. Joppe stond erbij, afgelopen jaar de koning van de tuigbaan, de tuigsport. Dan hadden we Jurre, de koning van de hengstekeuring, limited edition, kampioen in de dressuur. En natuurlijk Elsa Maaike van der Oesterhoeve, de prachtige merrie op de centrale keuring. Eigenlijk allemaal kanjers van Friese paarden. Maar er was toch één fokker bij. En die dacht toen het veulen geboren werd, dit is toch wel een echte kanjer. En ik noem hem ook kanjer. En nu wordt het misschien al een beetje duidelijk. Het paard van het jaar 2017 is geworden Kanjer te Meer, oftewel Limited Edition. De Amazone Judith Pietersen gaf net aan vanmorgen, het kan niet te gek gaan, dus daar laten we ons daar dan ook aan houden. Een paard wat kampioen afgelopen jaar op de Hippiade werd in de Z1, alle KWPN'ers verslagen. Drents kampioen, Alraco Kootwijk gewonnen in de Z. Europees kampioen. Ik denk dat we dit paard een staande ovatie geven. Laat Limited maar binnenkomen. En dan willen we natuurlijk graag zo de fokker Peter Meer ook binnen. Uldrik Maal Schalke. Geboren in het Duitse Rijnberg. Geef haar een applaus, Judith, met Limited Edition. This is the moment. This is the horse of the year. Kanjer te Meer, limited edition, Judith Pietersen. Dames en heren, het is aan u. We gaan Judith vragen om limited edition op te stellen. Zijn al prijs aangeboden door de provincie Friesland, uitgereikt door de commissaris van de Koning, de heer Arno Brok. Wat een prachtige verschijning, wat een ware ambassadeur van het KFPS. Dames en heren, paard van het jaar, nog 1 keer, Kanjer te Meer, oftewel Limited Edition. We gaan opstellen. Ja, fokker Peter Meer uit Rijnberg, Duitsland. Met zijn gezin hier in ons midden, dames en heren.
eigenaresse zit op het paard, Judith Pietersen uit Wapse. Prachtig weerzien met die geweldenaar Limited Edition. Bert Wassenaar hangt de rosette aan. En ieder paard krijgt de brok die hij verdient. De heer Arno Brok, dames en heren, commissaris van de Koning, zal persoonlijk hulde brengen aan Limited Edition. Paard van het jaar, hier gepresenteerd op een geweldige wijze door Judith Pietersen. Mooie plaatjes, commissaris van de Koning, de heer Brok, naast de fokkers uit Duitsland. Geboren in het Duitse Rijnberg, door Ted Kop-Jansen ontdekt. Onder het zadel van Judith Pietersen, zeer succesvol in de rubrieken voor jonge paarden met dressuuraanleg. Kampioenschap op de Piade in de Z1, absoluut hoogtepunt. Al Raco KFPS kampioenschap Kootwijk gewonnen. En Europees kampioen bij de 6-jarige dressuurpaarden half oktober. We gaan zeker nog veel van zorgen. Fokkers hier in ons midden, dames en heren. En Judith die straalt en laat nog één keer de kwaliteiten van het paard van het jaar aan u zien. Hier is hij, met prachtige muziek erachter en een ovatie. We gaan nog één keer staan voor het paard van het jaar, Limited Edition. En u mag er nog een keer toejuichen. Laat het nog een keer horen. Judith, de baan nog een keer voor jou. De laatste ronde. Limited Edition. Bedankt. Ga naar rubriek 7. Kleine rubriek, 2 hengsten, dames en heren, in rubriek 7. En de eerste mag binnen. Dank aan de commissaris van de Koning, de heer Arno Brok, voor het persoonlijk uitreiken van de titel Paard van het Jaar. Deze rubriek, dames en heren, de naam is al gevallen. Is aangeboden door Alraco kunststoffen en aluminium kozijnen. Zij daar straks al Alraco, sponsor van de Outdoor Dressuurcompetitie Kootwijk. Belangrijke sponsor dus. Eerste mag binnen. Jury is weer paraat. En de heer Van der Meulen, de ringmeester, staat er ook al. Nu de voorzitter van de jury nog even. En dan kunnen we weer.
Al Raco biedt deze rubriek aan, dames en heren, rubriek nummer 7. Walt 487 opgesteld, 11 jaar, gefokt door de Stichting Beheer Gronden Vitens, Sterk Gaast. Bezit van Sibre Minkema en Jolande Schreuder uit Friese Paden. Walt, de zoon van Gjalt 426, uit de stamboek preferente prestatiemerrie van Ulke 338. Een stermerrie van Jiddes komt uit de stam 143. Lichte toerdressuur, 6 winstpunten. Gaat richting de Grand Prix. Walt 487 maakt als jonge 3-jarige al deel uit van het nakomelingonderzoek van vader Gjalt. Een verdienstelijke ABFP-test. Sindsdien werd hij getraind als dressuurpaard. Via het verkorte onderzoek werd hij in 2015 goedgekeurd op basis van zijn talent, zijn fraai rastypische duurzame exterieur en zijn relatief laag verwante afstamming. Walt 487 voor de fokkerij beschikbaar bij dekstation Hens Woude Oldenborn. Dames en heren, Walt 487. De laatste uit deze rubriek, Elias 494. Elias 494, het sportpredicaat, is 9 jaar, gefokt bij de Dembro Stables in Milo. In bezit van Linda Anel uit Soensval. Jorm de vader, dan een kroon sportmerrie van Marco 373, stermerrie van Thomas 327, komt uit stam 109. Via een verkort onderzoek in het najaar van 2016 ingeschreven, zware toerdressuur, daarin al de winstpunten behaald. Elias goedgekeurd via dus het verkorte onderzoek. Uitstekende resultaten in de dressuursport al geboekt. Hij op relatief jonge leeftijd tot de zware toer wist door te dringen. Al in de lichte toer behaalde hij met regelmaat scores boven de 70%. Kan zich hiermee meten met de nationale dressuurtop. En hengst Elias heeft daarbij met zijn fraaie rastype en correcte bouw eveneens een prima exterieur. Elias is de enige goedgekeurde zoon van Jorn 430, staat beschikbaar bij stal Baron Spaan in Niebert. Elias 494.
Nog een keer Elias 494. Twee hengsten, dames en heren, komen binnen, aangeboden in deze rubriek door Al Raco, kunststof en aluminium kozijnen. We hebben een mooie advertentie ook in de catalogus. Direct als je het eerste blad omstaat, zie je al de mooie producten van Al Raco. Al Raco ook sponsor van de competitie dressuur, KVS-competitie in Kootwijk. Hengsten komen binnen. Eens kijken hoe de kwaliteitsvolgorde zal zijn. Dames en heren, we gaan de hengsten opstellen. De volgorde blijft zo op kop geplaatst. Walt 487 en dan Elias 494. Sineke Bekkers namens het bestuur van KVS in ons midden. En namens Al Raco zullen Rob Lemstra en Bente Dijk de prijzen uitreiken. Het woord aan de voorzitter van de jury, mevrouw Hompe. Ja, dames en heren, twee hengsten die natuurlijk in de sport zich regelmatig laten zien. Het verschil tussen Walt en Elias is dat Walt aan de hand niet aan te merken is dat hij heel veel onder het zadel wordt gereden, want hij kon schakelen, hij bleef in het ritme, schitterend front, mooie bovenlijn en spijkerhard beenwerk. Daarom staat hij daar. 494 Elias, ook een zeer fraaie hengst. In de bovenlijn is hij net iets minder dan Walt. In de stap heeft hij wat moeite, omdat hij waarschijnlijk gewend is aan andere presentaties. In de draf op de goede momenten liet hij schitterend achterbeen zien. Had wat moeite om erin te blijven, maar ook een prachtige vertoning. En beide gaan mee naar de kampioensring. Eerronde van beide hengsten terug te zien in de kampioenskeuring. Walt 487 en Elias 494. En daar gaan ze.
Ja.